Hallo, leuk dat jullie weer kijken. Wat gaan we doen van de week? Uien rooien, reparatie rooien en uien binnenrijden. Even de greppel dichtploegen voor de uien, voordat we kunnen uien rooien. We kunnen toch niet verder met aardappelen rooien, dus toch maar eventjes met de bunker beginnen. Eventjes. Deze ketting die zakt door. Er is een strip versleten. Dus we gaan de ketting vernieuwen en nieuwe strippen oplassen. Waar zijn we allemaal mee bezig, Jelle? We zijn de mat aan het loshalen van de ketting. Hier zit een moertje. Ja. Hierin. Die draaien we los. Ja. Aan de andere kant ook. Haal je het boutje eruit en dan kun je een mooi ding eruit halen. De bunkerketting is versleten. Daarvoor moeten we eerst de bunker schoonmaken. Uien rooien. De gele uien. Ja, pas deed ik het achterraam dicht. Knalt me dat glas kapot. Nou, ik krijg morgen een nieuwe ruit, maar het zal vanmiddag al stuiver worden. Uien klappen. Ja, het ene spoor is natuurlijk dieper dan het andere spoor. Er zit hier automatische diepteregeling op. Er zitten twee sensoren, soort voelers die over de grond heen strijken. En die bepalen hoe ver dat de wielen omhoog en omlaag moeten. Als ik denk, ze moeten iets korter klappen. Nu kan rechts iets korter. Kan ik hem hier iets bijstellen. Klap omhoog, achterkas uit. Even de rooier leeg draaien. Achterkas uit. En naar de volgende baan. Zit er achter op de rooier zit een klep op. Dan neem ik de eerst gerooide uien een stukje mee. En dat is ook een reden waarom dat we geen kophakker hebben. Nu kan ik meteen beginnen met rooien zonder dat je eerst een kophakker op hoeft te ruimen. En ik kan mooi overal voorkomen. Het is wel even een paar keer steken. Achterkas aan. De klapper die draait. Rijden tot de uien, de hefzakken, achterkas aan, rijden en dan niet vergeten de klep open te doen van de rooier, anders wordt het weer een zootje. Ik zit hier bij de gele uien. Mijn broer Jan heeft een proef aangelegd. In een stukje land waar geen uien gezaaid zijn. Daar heeft hij shallotten geplant. Gele uien gezaaid, rode uien gezaaid. Om nu te kijken van of de pinkroet nou in de grond zit. Of dat het met het zaad meegekomen is. Dan zal ik eerst eens een gewone ui uitsteken.
rode wortels. Nu steek ik een shallot uit. Kijken wat tafelwortels aan zitten. Nou, die is flink gegroeid. Je zou haast zeggen dat deze wortel iets verkleurd is. Deze. En die. Dus ik denk dat dan toch de pinkroetschimmel in de grond zit. Maar dan is de vraag, hoe is die pinkroetschimmel in mijn grond gekomen? En ik denk dat het meerdere oorzaken is dat het hier toegeslagen is. Dat zijn de grondsoort, het klimaat, het warme weer en de fungiciden die we niet meer mogen gebruiken van een paar jaar terug. Maar het belangrijkste is, denk ik, dat dit ras gevoelig is voor pinkroet. Nou, jullie zien het. Het laatste baantje. Uien rooien. De gele uien. Ik ben blij dat ze eruit zijn. Er is niet veel aardigheid dan met zo'n gewas. Ik hoop dat we ze van de week binnen kunnen rijden. Dan zijn ze in ieder geval van het land af. En dan moeten we over 6 jaar maar kijken wat we hier gaan doen. Ik hoop dat ze dan resistente rassen hebben tegen die pinkroet. De klapper is weer mooi schoon. Die gaat eraf. Dan ga ik de uienlader ophalen. Want de rode uien kunnen nog niet gerooid worden. Allemachtig, wat zat dat ding vast. Het slijpen is weer klaar. Nu de boel herstellen. Nou, die ketting die is aardig ingesleten. Het hele frame is weggesleten. Dus ik ga er een hoekstrip onder zetten. Hier bovenin vastlassen. En dan de nieuwe strip er weer bovenop. Nou, eens kijken wat het geworden is. Lijkt nog niet zo gek. De kettingen zitten erop. De eerste lamel die wordt geplaatst. Enzovoort. We gaan beginnen met de uien binnenrijden. Mijn keepers zijn aan de kleine kant, maar toch nog te groot om hier over die zwaarden van de uien heen te rijden. Dus ik gooi 2 zwaarden wat opzij, dan kan de keeper er wel overheen. Ik heb hier de uien op 1,50 meter staan. Als je natuurlijk op 2,25 zet, ja, dan heb je hier geen problemen mee. Nu kan de keeper er wel overheen. Het gaat in hoofdzaak natuurlijk om de banden. We zijn begonnen met uien binnenrijden. Daar komt Dick-Jan met de keeper. Het stuift als een gek. Maar het is wel uienweer natuurlijk. Normaal rijden we hier 1 rondje, dan hebben we de keeper vol. Nou, nu moeten we 2 rondjes rijden, maar dan hebben we de keeper nog niet eens vol. Even terugkomend over het verhaal van de uien dat ik het zaad heb laten onderzoeken. Mijn onderzoek heb ik binnen. De pinkroetschimmel zit volgens het onderzoek niet in het zaad. Jan heeft allerlei proefjes gedaan
in de kas met schone potgrond. Daar kom ik nog een keer op terug. We zijn nu eerst lekker aan het uien binnenrijden. We gaan er gewoon lekker 2 middagen over doen. Kun je een mooie temperatuur in de box krijgen. Als je natuurlijk s'avonds lang doorgaat, ja, dan zakt de temperatuur van de ui ook. En heb je minder mogelijkheden om te drogen. En morgen kan Jelle helpen. Die vindt het ook leuk. Nou, net even pech gehad, of even. De opraapmat was gebroken. Welk mechanisatiebedrijf Megaservice in Emmeloord op. En die hebben er gewoon één liggen. Dus Jan heeft met de kar de mat opgehaald. En een uur later reden we weer. Jelle die is aan het bijrijden vanavond. Stage gelopen vandaag. En dan helpt hij mij vanavond nog even met uien onderrijden. Opladen van de gele ui is bijna klaar. In het algemeen ging het best mooi, vind ik. We rijden met 2 keepers, gelijk naast het erf, dus lekker snel kan het. We rijden zo'n ongeveer 7,5 km per uur.
Stuift best hard. Bedankt voor het kijken. Doe een duimpje omhoog. Graag abonneren en tot de volgende vlog.